Nee, als het met je meid was, dan was het net een beetje wijs. Nee. BMX, dat is het. Fietscross, BMX. Maar als het hier en daar was even lef aan, denk ik, zet me erheen en nou doe ik het gewoon. Nou, dit is mijn BMX-fiets. En het 24 inch Shell heb ik. Er zit gewoon frame aan. En er zit in je freewheel geen, geen versnellingen. Eén tandwiel voor, één tandwiel achter. En nou ja, dat probeer je zo goed mogelijk uit te stellen. Dat het zo licht mogelijk draait zelfs. En het moet ook een beetje licht wezen in gewicht, want we gaan toch de bult nu. We vliegen toch wel een meter 6 door de lucht in. De broeren hebben beide plaats voor het eerst in haar carrière voor het Europees kampioenschap. En dus is Meidwan al heel wat. De wedstrijd begint met 3 voorrondes. 22 deelnemers en wat won nou krijgt de tafel. De beide broeren zitten bij elkaar in de groep. De beste vrouwen gaan terug naar de hele finale. En hier is goed te zien hoe Jochem Sjoerd inhelpt. Hij eindigt als tweede en Jochem zit er correct als tweede achter. De eerste slag is voor daar, Jochem. Ja, dat het om Sjoerd en mij gaat, boy, ja. Ik zie even een griepig glimlachje toen de finish kwam. Nou, Zeg je dat goed? Ja, maar ik ben voornamelijk blij met mijn tweede plakje. Dus dan kun je wat punten verspillen als het nodig is. Dus dan zit hij er nog mooi bij. Nou, boven verwachting eigenlijk. De tweede voorronde. Waar is de start van Jochem, de tweede van links, beter? Maar met het ingaan van de laatste bocht had Sjoerd meer snelheid. En dus helpt er hem in. Beide worden in dit geval weer tweede en derde. Wat van me en achter me ben, dan maak ik me niks dat ik maar trots ben. Toch een beetje stiekem ik wel maar niet broer, toch? Ja, die finales, hè. Oh. Daar worden de prijzen verdeeld. Net de hele finale, maar de finale. Daar worden de prijzen verdeeld, daar mogen we erbij wijzen. Oké, dan gaan wij daarvan uit. Ja, dat wordt nog zwier, maar de concurrentie is sterk. Maar ja, klaar. Nou ja, de eerste 2 maandjes wel ontoond dat we wel internationaal wel mee kennen. Jochem en Sjoerd hellen beide de hele finale. Dit keer maken ze wollelinnig. Sjoerd gaat goed, gaat zelfs zo goed dat hij vierde wordt en hij gaat dus naar de finale. Jochem maakt voor ten nij. Maar de stad is weer min. En als de stad min is, dan is het heel dreig om weer rond te komen. Van het ingaan van de laatste bocht is hij 1 naar de laatste. Hij wordt uiteindelijk 6e en is uitskekelen. Nou ja, het doel weer natuurlijk finale. Ik heb 3 hele mooie kwalificatierondes gefietst. Heel goede starten gewoon. Wat normaal mijn probleem is. Dus ik dit hier wel heel goed om werken. Nou, dat slaagt het dan wel, maar op het moment net. Op het moment suprem dan lukt het net. De finale, alles of niet. Sjoerd is tweede van links. De stad maakt goed wezen, geweldig wezen, want ons wordt het hem net. Maar die stad is net goed genoeg. Sjoerd is laatste. En totdat er uiteindelijk voor hem nog iemand valt, wordt hij nog zonde. Maar dat is het dan wel. Sjoerd eindigt als zonde in de finale. Ja, de doelstelling weer finale halen. En dan baal je toch eigenlijk weer een beetje van die slechte start in de finale. Ja. Dan leidt het eerst het niveau zo heeg dan kom je er haast niet meer omheen. Het rondje weer gewoon goed. Ja, het is alleen maar goed in de finale, dus ja, dan fout zich ik voor in de start om maken. Dus. Hoe 2 weken is het wereldkampioenschap in Kopenhagen. Daar doet Jochem Ekko mooi. Maar er is nog een lid van de Noordborgumer fietsclub. Een groot talent. Wietske Bloemhoff is Nederlands kampioen en kanshouder op het EK. Maar wat is er zo leuk aan die sport dan? Ja, spektakel, springen en achterwiel, ja, stappen heel erg leuk. En de sfeer eromheen. Ja, maar dan ga ik me vertellen lid dat er eigenlijk alleen nog maar jongens bij me op de club zitten. Ja, omdat het niet famkes is net zo populair. En dan, een terechte beloning voor het omdat hij feit dat best u vaak op Twitter zou winnen en dan ga je jongens wat meer van durven en dan famkes dan het minder bot en dan heb je die wat gauw. is de Dat samenwerking wist toch net, tuttig. tussen DVO Nou, nee, nog niet. Wietske was nu een 5e op het EK. Maar dat ze wat keer maar fiets, dat is wel duidelijk.